Denk merdia nós temos chance para entrevistar o sindicato, não estava basta decepcionar. Dus não estava assim de que na hora maneira, meu colega mesmo mencionou um rato passado, na hora vendi luchtkasteel, na assim de que o ministro estava para pedir de prensa e pintou totalmente outro beeld de local de situação e não está lamentar aqui mais. Sin embargo, Cynthia Woku tinha totalmente outro câmbio de tono de minister-president. Kom bin is aqui. Marco, volgens mij had jij dit heel makkelijk kunnen rechttrekken voor ze. Want jij zit in alle mijn persconferenties, dus je hebt precies gehoord wat ik heb gezegd. En het is niks anders dan wat ik net nu heb gezegd. Ik heb toen aangekondigd dat we samen met de staatssecretaris, dat staatssecretaris mij heeft geïnformeerd dat wij kunnen beginnen te werken aan de afbouw. Dat heb ik toen gezegd. Aue nos fortuna e buona notizia con entrante di juli nos vai stop e recorte di salario di 5%. Di trabajador público e semipúblico e entrante promedio de januari 2023 da elimina full e recorte di 16,6%. E sei nos acaba de chegar na acordo com Holanda e nos agora informar que o ministerraad naar Holanda aue toma decisão aqui. Er zijn een aantal voorwaarden en Aruba gaat daaraan voldoen. De eerste stap, ik ben toen naar het parlement gegaan, weet je nog? Ik heb het parlement uitgelegd wat de voorwaarden zijn, want 2 van die voorwaarden raken het parlement. Dus dat heb ik toen meteen gedaan. We hebben daarover ook weer een persconferentie gegeven. Dus ik heb vanaf het begin dat de staatssecretaris mij op die donderdagmiddag heeft gebeld en gezegd: het is mij gelukt om mijn collega's, of vrijdag, sorry, na de ministerraad, om mijn collega's te overtuigen dat jullie het pad op kunnen om de versoberingsmaatregelen af te bouwen, heb ik elke keer hetzelfde gezegd. Nós ha negociado em último luna aqui intensamente para nós chegar assim a leu. Já de ano passado, outubro, nós pedimos Holanda para permitir-nos, para pôr de nos presupuesto de ano aqui, e fundo para nós por pagar back e de 2 metade de ano. E agora que nós assim a leu, qualquer decidir com entrante de juli, passar para nos próprio presupuesto, nós lo paga 5% na trabajador. De vakbonden willen van mij zwart op wit dat ze het geld gaan krijgen. Dat kan ik nu nog niet doen. Omdat wij nog afhankelijk zijn van 1, het advies CFT en wat daaruit komt. En 2, wat de staten gaan doen. Stel je voor dat de staten de wet niet accepteren aanstaande maandag. We hebben een andere situatie. Para agora que nada, é notícia importante e positiva tá. Com entrante de juli, empregado no público e semipúblico lo haya 5% adicional de ribbon salário, lo que agora cortar prometa, vai haya back. En entrante januari te eliminar full e 2,6%. Ik nodig iedereen uit om terug te gaan naar alle persconferenties. Ik heb altijd gezegd, het start zijn is gegeven, er zijn voorwaarden eraan verbonden en Aruba is committed om aan die voorwaarden te voldoen. En dat is wat we hebben gedaan en nog steeds doen.